In deze video zien we een korte oefening op het gebruik van niet of geen. Je moet dus de zinnen ontkennend oftewel negatief maken. Vul het goede woord in, geen of niet. Er staat een voorbeeld. Ik woon niet in Utrecht. Ik woon niet in Utrecht. Zin nummer 1. Wij hebben kinderen. Wat ga je hier invullen? Geen of niet? Wij hebben geen kinderen. Geen. Wij hebben geen kinderen. Zin nummer 2. Ik begrijp de oefening. Geen of niet? Ik begrijp de oefening niet. Niet. Ik begrijp de oefening niet. Zin nummer 3. Mila werkt in Amsterdam. Geen of niet? Mila werkt niet in Amsterdam. Niet. Mila werkt niet in Amsterdam. Zin nummer 4. Het eten is lekker. Het eten is niet lekker. Niet. Het eten is niet lekker. 5. Ik ben ziek. Ik kan werken. Geen of niet. Ik ben ziek. Ik kan niet werken. Ik kan niet werken. 6. Hij drinkt koffie. Hij houdt van koffie. Hier moet je er 2 keer iets invullen. En wat gaan we voor de eerste invullen? Geen of niet. Hij drinkt geen koffie. Hij drinkt geen koffie. En bij de tweede gaan we niet invullen. Hij houdt niet van koffie. Hij drinkt geen koffie. Hij houdt niet van koffie. Zin nummer 7. Wij gaan naar het feest. Wij hebben tijd. Ook hier moet je 2 keer iets invullen. De eerste zin, wij gaan niet naar het feest. Wij gaan niet naar het feest. De tweede zin, we hebben geen tijd. We hebben geen tijd. Wij gaan niet naar het feest. We hebben geen tijd. Zin nummer 8. Ik spreek goed Nederlands. Wat ga je hier invullen? Geen of niet? Ik spreek goed Nederlands. Ik spreek niet goed Nederlands. Ik spreek niet goed Nederlands. Als er goed niet zou staan, dan zou je geen moeten gebruiken. Want goed is een bijwoord en dan krijgen we niet. Zo, ik spreek niet goed Nederlands of ik spreek geen Nederlands.
Maar dan zonder goed. Ik spreek geen Nederlands. Ik spreek niet goed Nederlands. Zin nummer 9. We gaan met de trein naar Groningen. We nemen de auto. We gaan niet met de trein naar Groningen. We nemen de auto, dus we gaan met de auto, niet met de trein. We gaan niet met de trein naar Groningen. En dan zin nummer 10, de laatste zin. Ze heeft zus. Ze heeft twee broers. Ze heeft geen zus. Ze heeft twee broers. Geen. Ze heeft geen zus. Bedankt voor het kijken. Als jullie nog niet geabonneerd zijn, klik dan even op dat knopje daaronder. Dat kost niets. En dan missen jullie niets van mijn video's. Dus bedankt voor het kijken en abonneer voor meer.